Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Curaçao 125 miljoen krijgt om het stroomnet te verbeteren. Dat heeft de Nederlandse minister-president Dick Schoof zaterdag bekendgemaakt. Hij was op Curaçao kort in een tussenstop tussen Brazilië en Colombia. En hij sprak onder meer met minister-president Pik Pissas. Hij heeft ook een korte ontmoeting gehad met de nieuwe gouverneur. Maar in ieder geval heeft hij laten weten dat Curaçao 63 miljoen euro, en dat is bijna 125 miljoen gulden, krijgt om het elektriciteitsnet op de eilanden te versterken. Het gaat om eilanden, want ook Aruba krijgt 54 miljoen euro. En voor Sint Maarten is het 33 miljoen euro beschikbaar. Maar er moeten nog afspraken over worden gemaakt. Volgens Schoof is de financiële steun bedoeld om de overgang naar wind- en zonne-energie te bevorderen. Schoof benadrukt dat een investering in het netwerk Curaçao kan helpen om gemakkelijker over te stappen op duurzame energie. Wat zal leiden tot schonere energie, meer banen en meer welvaart op het eiland. Later in de uitzending meer hierover. Schoof begrijpt zorgen over de geopolitieke situatie. De minister-president van Nederland sprak zaterdagochtend vroeg met de minister-president Kilmar Pik Pissas over de geopolitieke situatie. En in de persconferentie zei hij dat hij de zorgen van de bevolking begrijpt. Namelijk, er gebeurt van alles. Amerika voert de druk op Venezuela om de drugssmokkel tegen te gaan. Er zijn boten tot zinken gebracht. Er vliegen Amerikaanse militaire vliegtuigen. Volgens Schoof wil hij benadrukken dat het Koninkrijk op geen enkele manier betrokken is bij de Amerikaanse militaire acties. Maar hij begrijpt wel dat mensen zorgen hebben, onder meer vanwege de gevolgen voor de regionale veiligheid en het toerisme. Beide leiders, Schoof en Pissas, kwamen overeen de situatie nauwlettend te zullen blijven volgen, de communicatielijnen te versterken en een goede coördinatie op koninkrijksniveau te handhaven. Ook zei Schoof dat hij hoopt dat de situatie niet verergert. En ook hier dadelijk meer over in deze uitzending. Aqualectra gaat live met het EMS-systeem en dat is een nieuw systeem. Aqualectra maakte bekend dit weekend dat ze deze week officieel zullen starten met de overgang naar een geavanceerd energiebeheersysteem. Dat heet het Energy Management System EMS. En dat betekent dat het systeem wordt getest en overgaat van een handmatige naar een volledige automatische werking. Aqualectra noemt het een belangrijke stap in het streven de gemeenschap te voorzien van betrouwbare, betaalbare en duurzame energie. Ze zeggen dat ondanks alle inzet en voorbereiding van het team er een kleine kans is dat er tijdens de werkzaamheden tijdelijk stroomuitval kan optreden. Maar de bedoeling is dat met dit systeem er een betere balans is tussen de energiebronnen, dat er minder uitval zal gebeuren en dat er ook efficiënter en duurzamer energieverbruik op het eiland kan plaatsvinden. Allemaal positieve ontwikkelingen dus. Inspectie neemt maatregelen tijdens controle. De economische inspectie heeft in het weekend verschillende controles uitgevoerd. En daarbij zijn ook diverse maatregelen genomen. De controles hebben geleid tot sancties voor 3 minimarkten en de sluiting van 3 zaken. Dat vanwege de overtredingen van hun vergunningen. Zoals u weet is de toegestane sluitingstijden voor winkels, toko's, minimarkten en supermarkten middernacht. Wanneer een zaak zich niet aan deze sluitingstijd houdt, krijgt ze bij de eerste overtreding een waarschuwing. Bij de tweede overtreding wordt het bedrijf voor 2 dagen gesloten. En er werden controles uitgevoerd in de gebieden Suax, Daniel, Kanga, Santa Maria, Rondeklip, Kent u zelf, Santa Rosa en Brievengat. En het ging vooral om bedrijven die zich niet aan de vergunningen houden. Onder meer ging het ook om een bedrijf dat een deel van een woning had omgebouwd tot een winkel en geen enkele vergunning had. En ook werd er maatregelen genomen tegen te harde muziek die werd afgespeeld via luidsprekers.
Bewoners Dam Pretu vragen weer om hulp. Het is niet de eerste keer en de bewoners zijn een beetje ten einde raad. In de afgelopen week zijn verschillende groepen, organisaties en bewoners uit de omgeving van Dam Pretu samengekomen om een duidelijk standpunt in te nemen. De situatie rondom het dumpen van afval in Dam Pretu blijft verslechteren en veel mensen voelen zich in de steek gelaten. De gemeenschap leeft in een toestand van wanhoop, zo zeggen ze. Niet alleen het eierbedrijf Moderno dumpt afval, maar ook andere ondernemingen. Daarnaast is er in de buurt ook een varkenskwekerij die onder onhygiënische omstandigheden opereert. En zo zijn er veel problemen met vliegen, ratten, kakkerlakken. De bewoners voelen zich verlaten door de overheid en de frustratie blijft groot. Men eist maatregelen. Opnieuw ongeluk op Caia Mythologia, dat was afgelopen weekend. Er is een persoon gewond geraakt. Er kwam een motorrijder tegen een auto aan. De motorrijder raakte gewond, werd een ambulance opgeroepen en het slachtoffer moest naar het CMC. Volgens de informatie die de politie ter plaatse ontving, bleek dat de automobilist plotseling naar voren reed, waardoor de botsing met de motorrijder onvermijdelijk was. Maar opvallend is de hoeveelheid ongelukken op de Caia Mythologia. Het is vaak raak en daarom een beroep aan alle mensen die erop rijden om voorzichtig te zijn. Steun de regering voor renovatie kerk. De Curaçaose regering stelt 100.000 gulden beschikbaar voor renovatie van de kerk van Sint Willibrordus. Minister-president Gilmar Pisas was gisteren aanwezig in Bandebouw voor de viering van de dag van Sint Willibrordus. Tijdens zijn toespraak in de kerk gaf hij aan dat de Curaçaose regering een bedrag van 100.000 Caribische gulden heeft overgemaakt voor de renovatie. En hij deed een oproep aan andere instanties en welwillende personen om ook financieel bij te dragen, zodat het renovatieproject kan worden voortgezet met de waardigheid die het volgens hem verdient. Ook wordt de weg die Bullenbaai met Bandebouw verbindt binnenkort geasfalteerd. En dat is goed voor de bereikbaarheid en mobiliteit in het gebied. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e o saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Aruba, want daar heeft minister-president Mike Eman zaterdag bekendgemaakt dat de raffinaderij op Aruba definitief dicht gaat. Eman sprak van een enorme beslissing. De raffinaderij opende meer dan 100 jaar geleden en was ooit een van de grootste ter wereld. Eman noemde het een grote uitdaging om het gebied schoon en klaar te maken voor een nieuwe bestemming. Hij vroeg daarbij ook technische hulp van Nederland en hij maakte het bekend tijdens een bezoek van de Nederlandse minister-president Dick Schoof. Die complimenteerde Eman en zei dat voor veel mensen de raffinaderij altijd heel belangrijk is geweest. Velen hebben er ook gewerkt. Dat maakt dat dit ook een emotioneel besluit is voor de Arubaanse bevolking. Maar, zo zei Schoof,
Duurzaamheid vereist moedige besluiten. En we keren even terug bij minister-president Dick Schoof. Hij was hier op Curaçao, gaf een persconferentie en gaf eerst een inleiding waarin hij inging over het geld voor Aqualectra, voor de verbetering van het netwerk, over zijn reis in de regio, zijn aanwezigheid bij de klimaattop. En daarna volgde ook de eerste vraag die ik kon stellen over Aqualectra. Kijk even naar dit onderdeel van de persconferentie. Kijk bijvoorbeeld naar de recente verwoestende gevolgen van de orkaan Melissa in Jamaica. Nederland houdt internationaal altijd goed oog voor Small Island Development States. En zeker die van ons Koninkrijk. Nederland ondersteunt Curaçao ook actief in zijn energietransitie. En daarom stellen we ruim 62 miljoen euro, dat is zo'n 125 miljoen Caribische guldens, beschikbaar voor Curaçao om het elektriciteitsnet te versterken. Om zo zonne- en windenergie op grote schaal te kunnen invoeren. Dat draagt bij aan schone energie, werkgelegenheid en brede welvaart. Wat ik tijdens mijn bezoek ook hoor, zijn de zorgen over de spanningen in het Caribisch gebied. Ik snap heel goed dat de inwoners van het Caribisch deel van ons Koninkrijk zich zorgen maken over de geopolitieke ontwikkelingen. En ik denk dat het goed is om te zeggen dat Nederland is niet betrokken bij de militaire acties van de Verenigde Staten. De ministeries van Defensie en Buitenlandse Zaken houden de situatie in de gaten en staan in nauw contact met de Verenigde Staten. En ook met de premiers van de landen van het Koninkrijk. En we houden hen goed op de hoogte en dat is belangrijk, zodat we allemaal over dezelfde informatie beschikken. En belangrijk dat de spanningen in het Caribisch gedeelte van het Koninkrijk niet verder oplopen. Zometeen ga ik door naar Aruba voor een kort bezoek. En vanavond reis ik door naar Colombia voor de EU-Latijns-Amerika top, waar we zullen spreken over de samenwerking met de Latijns-Amerikaanse en Caribische staten. Handel, de veiligheid in de regio en de aanpak van grensoverschrijdende criminaliteit zijn daarbij belangrijke gespreksonderwerpen. Samenwerking staat dus deze dagen centraal. Tussen landen in de regio, maar zeker ook tussen de verschillende delen van het Koninkrijk. Dat doen we en dat blijven we doen. En uiteraard staan daarbij gelijkwaardigheid en respect voor ieders autonomie altijd centraal. Voor nu wil ik iedereen hartelijk bedanken voor de warmte en de gastvrijheid. Het was wederom een groot genoeg om hier bij u te mogen zijn. Dank u wel. Ontuin. Dankjewel, meneer Schoof. Zijn er vragen? Vraag even voorstellen, alsjeblieft. Meneer Schoof, Oscar van Dam, meneer van de Extra. Die 62 miljoen, zoals u net zegt, is dat nieuw of was het al eerder besproken, dat geld? En was dat ook de reden dat het gesprek met meneer Pisas iets langer duurde dan gepland? Tenminste, dat was de indruk die wij kregen. Nou, dit was het goede nieuws. Overigens, niet dat er overigens anders slecht nieuws was. Maar dit was het goede nieuws. Er was wel bekend dat wij geld beschikbaar gingen stellen. Maar niet bekend hoeveel. En dat heb ik vandaag bekend kunnen maken, ook aan premier Pisas. Bovendien stond dat pas later in de boeken. En waar we naar kijken, en daar was de premier ook buitengewoon verheugd over, is of we die bedragen naar voren kunnen halen. Want het gaat om grote bedragen en dat er dus snel gewerkt kan worden aan de versterking van het netwerk hier op Curaçao. Dat geldt overigens ook voor Aruba en Sint Maarten, maar in andere mate. En dat daarmee ook de ontwikkelingen van zonne- en windenergie hier op de hand kunnen worden genomen op een manier die ook het elektriciteitsnetwerk hier kan ondersteunen. Mooi, dank u. Later was er ook ruimte voor een vraag over de relatie met Amerika, die enerzijds de klimaattop negeert, omdat volgens president Donald Trump er geen sprake is van klimaatgevolgen. En ook is er een vraag gesteld over het bombarderen van drugsbootjes hier in de omgeving. Kijk naar de reactie van Dick Schoof. U was op de klimaattop in Brazilië. Daar hebben sommige leiders van landen, onder meer Chili, veel kritiek gehad op het standpunt van Amerika om niet aanwezig te zijn. En ook de uitlating van president Trump, dat klimaatwetenschap allemaal maar onzin was. We zien hier in de buurt dat Amerika bootjes toch wel tegen internationale rechten zomaar laat exploderen. Curaçao kan niet met Amerika praten. Het Koninkrijk kan wel met Amerika praten. Als goede vriend kun je zeggen, kunt u wat van die kritiek op Amerika, op het huidige beleid, kunt u dat overbrengen? Ja, ik denk dat voor ons blijft gelden als Koninkrijk dat Amerika onze belangrijkste veiligheidspartner is. Onze belangrijkste economische partner is. Tegelijkertijd doet de Amerikaanse administratie dingen waar wij misschien anders op zouden acteren. En als het gaat heel specifiek over de kop,
dan denk ik, en dat heb ik op de kop ook met zoveel woorden een aantal keren gezegd, ook tegen de Nederlandse media, is het belangrijk dat de landen die wel bezig zijn, dat die gewoon echt met elkaar doorgaan. Wel langs de lijnen van haalbaar en betaalbaar. Dus we proberen iets meer realisme erin te brengen, zonder de doelstellingen overigens ter discussie te stellen. En dat is denk ik een belangrijke weg, want daarmee wordt het voor burgers ook bereikbaar en betaalbaar en haalbaar. Maar ook voor bedrijven. Daar moeten we gewoon oog voor hebben. Maar wij blijven gewoon doorgaan op het traject. En ik denk als de diverse landen in de wereld dat doen, en ook de diverse continenten in de wereld, dan bereiken we nog steeds heel veel van de doelstellingen die we willen doen. En het contact met Amerika is niet geheel verbroken, laat dat ook helpen. Nee, maar over die bootjes en die aanvallen, daar kunt u niet met Amerika over praten. Nou ja, de Amerikanen zijn, hebben daar een eigen opvatting over wat ze daar kunnen doen, ook in relatie tot het internationaal recht. En daar zullen ongetwijfeld ter gelegen tijd wel rechtszaken over ontstaan. En dan zullen we kijken hoe zich dat ontwikkelt. Dan gaan we ten slotte nog naar internationaal nieuws, want er zijn minstens 31 doden gevallen bij zware gevangenisrellen in Ecuador. Dat gebeurde afgelopen weekend in de stad Machala, daar in het zuidwesten van Ecuador. Zijn er 31 gevangenen gedood, de meeste door verstikking en andere door onmiddellijke dood door ophanging. Ook stierven mensen eerder bij een afzonderlijk incident en de rellen ontstonden na een herindeling van gevangenen in de nieuwe zwaar beveiligde Veugel. De politie kon het eerste incident onder controle krijgen, maar later op de dag escaleerde de situatie compleet. Ecuador telt ruim 31.000 gevangenen in een gevangenissysteem dat kan met overbevolking. Sinds 2021 zijn er bijna 500 doden gevallen bij gevangenisrellen. En de situatie in de gevangenissen is dan ook alarmerend. Volgens internationale waarnemers zijn veel instellingen overbevolkt en onderbemand, waardoor ze kwetsbaar zijn voor gewelddadige uitbarstingen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens.